HDM is van origine een groothandel in wand- en plafondpanelen en laminaat, voornamelijk voor binnenafwerking. Sinds een 5-tal jaar zijn we uit een groep gestapt van HDM Duitsland. Daardoor waren we de producentenrol een beetje kwijt. En dat is ook de reden waarom we eigenlijk zelf zijn gaan nadenken over een product wat toekomstbestendig is, wat volledig innoverend is. Op dat gebied hebben wij dan Aquastep ontwikkeld. Aquastep is de merknaam van HDM. En daarin ontwikkelen wij op alle panelen, zowel op wanden, vloeren, plafonds als gevel, een SPC. Onze ERP-pakket was echt helemaal ingericht volgens groothandelprincipe. En nu kwam er productie bij, dus we moesten echt wel dat stapje hoger schakelen. We wouden ook verder automatiseren. Dus wat we willen doen is niet alleen een circulair en innoverend product maken, maar we willen natuurlijk op IT-gebied ook heel vernieuwend zijn. HDM kwam doorheen van Navision 2009, waar doorheen die jaren enorm veel maatwerk is opgedaan. En daardoor was het een logisch gevolg om te kiezen voor Business Central. Business Central heeft ook enorm veel externe applicaties van Microsoft zelf, waarmee we al samenwerken, zoals een Power BI. Wij zaten sowieso op een Nederlands softwarepakket, waardoor dat we eigenlijk fiscaal gezien niet altijd de juiste declaraties of aangiftes konden indienen. Daarvoor hebben we echt bewust gekozen voor Cegeka. Zij zijn een Belgische onderneming met de Belgische integratie en dat zorgde er natuurlijk voor dat wij meteen daarin up-to-date waren met de nieuwste regelgeving. Omdat wij zelf eigenlijk in ons team heel veel experten hadden op het gebied van Business Central, zorgde ook wel een goede tegenpool, omdat we elkaar dan konden uitdagen. Voorheen werkte HDM volledig op papier. Vandaag de dag wordt alles via de scanner geregistreerd, dus zowel de ontvangsten als de picking zelf worden via de scanner gedaan. Ook met het oog op de productie, een logische stap die we hebben gemaakt om de voorraadbewegingen sneller te doen verlopen en de accuraatheid van de voorraad te verbeteren daar. De business consultant was hier dag in dag uit aanwezig. Er waren een waterval aan workshops, waardoor het eigenlijk af en toe wel voelde alsof de business consultant zelf een interne medewerker was. Ze hebben eigenlijk een goede match gevonden tussen mensen met enorm veel ervaring binnen het bedrijf en binnen Dynamics NAV. En anderzijds hebben ze nieuwe key-users mee aan boord gehaald, zoals Ruben, die eigenlijk nog out of the box kon denken, zowel buiten het bedrijf, maar ook buiten de applicatie. En dat zorgt voor een heel mooie mix van een key-user team om het beste resultaat neer te zetten. We hebben altijd iedere week een update gehad van het budget. Ik denk dat alles ook zeker volgens planning is gegaan. We wisten zelf, omdat we zelf al een aantal updates gedaan hebben van een ERP-systeem, dat het voor ons ook zelf heel veel tijd zou vergen. En vandaar ook denk ik dat we zeker de target gehaald hebben en onze doelstelling ook, dus dat is bijzonder goed. We hebben verder gegaan om hun bedrijf connected te maken met enerzijds leveranciers, maar ook met de klanten via verschillende IDA-integraties met hun leveranciers en hun transporteurs. En dan een volledig e-commerce portaal met Sana e-commerce naar hun klanten toe, zodat de klanten ook volledig inzicht krijgen in hun bestellingen. En zo betrek je toch wel het hele ecosysteem van klanten en leveranciers binnen je eigen bedrijfsapplicatie. Wat je zeker ziet is dat wij met Cegeka hebben een hele mooie samenwerking kunnen volbrengen. Als ook hebben we eigenlijk integraties kunnen doen die we normaal gezien er nog niet bij hadden gedaan. Close Corporation is voor mij geen woorden maar daden en ik vind het gewoon heel belangrijk dat we, als we dingen afspreken, dat die ook gerealiseerd kunnen worden. En ik vind in dit opzicht dat we daar wel echt volledig in geslaagd zijn.